Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van de menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de uh, vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatwordexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. We gaan vandaag natuurlijk gewoon verder. We zijn heel ver gekomen. We hebben in de eerste aflevering hebben we de tijdlijn, de algemene tijdlijn van de Bijbel besproken. Daarna hebben we, om een beetje de toon te zetten voor de rest van de serie. Daarna hebben we dan zeg maar de origine, de oorsprong van de Nederlandse Bijbel besproken, waarbij ik ook deels Curaçaose geschiedenis erin heb verwerkt. Dat is interessant, dat is aflevering 2. Vorige week hebben we gehad over de eerste. Ik heb eigenlijk de 6 boeken besproken, maar in principe zijn de eerste 5 boeken. De 6e boek was een beetje een entree voor deze week. De eerste 5 boeken van de Bijbel hebben we besproken hoe dat zeg maar een alchemistisch boek is eigenlijk. De transformatie van de menselijke psyche. Dat is het eigenlijk. Het is wel het heeft een transformerende kracht, maar het concept zelf. Wat ik heel veel aan mensen zeg, is dat op het moment dat wij deze dingen externaliseren, dan komen we in problemen. Ja? Dus het is heel vaak bedoeld om intern zeg maar, jezelf te transformeren in iets dat is beter dan een dier. We zijn van huis uit heel erg dierlijk. Het is een beetje jammer om dat te zeggen, maar als je het goed ziet en rondkijkt, dan zie je dat. En onze transformatie is eigenlijk heel erg cruciaal als wij verder willen gaan als mensheid. In het algemeen. Ja? Dus ik heb zoiets van, neem jouw transformatie serieus. Mijn taak hier is, ik heb een paar dingen die ik wil doen, heel graag. Maar mijn taak, een van die dingen die ik heel graag doe, is mensen helpen om deze transformatie te bereiken. En heel veel mensen zeggen, ik heb het allemaal niet nodig, ik ben allemaal goed en zo. Ja, maar is niet zo. Als jij nog steeds denkt, nogmaals, als jij nog steeds denkt dat jij het goed hebt en alles is prima, dan heb je het juist nodig. Goedenavond, Anna. Welkom weer. Ja, dus deze presentatie die je gaat doen is bedoeld om je interesse natuurlijk op te wekken. Ik beweer niet alles te kunnen bespreken binnen 2 uur per week. En dat ook nog eens een keertje alleen maar 13 weken. Want als jij mij kent, ik kan heel diep gaan in dingen. Maar zelfs als ik zo diep ga in elke aspect van de Bijbel zelfs, in dit geval bespreken we over de Bijbel, is er zoveel nog meer te leren. Mijn taak is om jou een andere kijk te geven aan dingen. Mijn taak is om jou een andere kijk te geven aan dingen. En ervoor te zorgen dat jij, zeg maar, verder gaat met je eigen studie. Dat is mijn taak. Mijn taak is, dus ik wil gewoon dat je ook een andere kijk neemt op dingen. In plaats van alleen maar, zeg maar, horen daarbuiten wat ze zeggen. En dan gewoon volgen. Ja, dat is mijn probleem van de wereld. De wereld die volgt alleen maar in plaats van denken. Ja? Dus het is bedoeld om je interesse te wekken. Want het is meer dan alleen maar, zeg maar, wat de pastor zegt. Ja? Serieus geïnteresseerden worden aangemoedigd om mijn website, zeg maar, te bezoeken. www.thegreatwordexperience.com voor verdere studies. En elke podcast zet ik al de originele vertalingen van de Bijbel, behalve de Dode Zee-scrollen, dus de Dode Zee-rollen en de Nag Hammadi, is te vinden op mijn website. Je kan het gewoon downloaden, is gratis. Dus al de codexes en de rollen waaruit ze de Bijbel hebben vertaald, die kan je gewoon vinden bij mij en die krijgen het gewoon allemaal gratis en voor niks.
ik zou je ook aanraden om te downloaden voor je eigen studie. Als je dat nodig hebt, ga ik aan die kant op. Ik heb ook een bonus voor jullie. Ik heb het niet in de show kunnen hoe noem je dat? In de show kunnen spelen. Maar het is wel te vinden, ook op mijn website. Dat is een leaked video van wat ze dan... Ze noemen zichzelf Illuminati, maar ze zijn geen Illuminati mensen. Ze zijn ver van geïllumineerde mensen. Ja, maar het is omdat ze bepaalde kennis hebben en jij hebt het niet. Daarom noemen ze zichzelf Illuminati. Maar het is een geleakte, zeg maar, initiatievideo. Dus je wordt ook aangemoedigd om die te zien. En dan praten ze ook hoe ze dan, zeg maar, de Bijbel hebben gemanipuleerd en hoe ze deze dingen, zeg maar, hebben gebruikt om jou te manipuleren, natuurlijk. Ja? Dus ik denk, meer bewijs heb je niet nodig, maar ik ga nog steeds met alle geduld alles uitleggen hier in mijn podcast, zodat jullie ook meer hebben dan alleen maar een gast die zegt van, wij hebben deze dingen. Ik heb Nicolas Schreck, ik weet niet of jullie dat kennen, maar die was getrouwd met de dochter van Anton, als ik me niet vergis, met de dochter van Anton LaVey. Anton LaVey was de priester, de hoge priester van de satanische kerk. De kerk van Satan. En hij heeft zelf gezegd, als wij zelf als satanisten naar buiten komen en vertellen dat wij jullie aan het manipuleren zijn, dan zijn jullie zo goed geprogrammeerd dat jullie het niet eens kunnen begrijpen en het niet eens geloven en het niet eens weten en niet eens accepteren dat dat zo is. Want iedereen denkt dat ze geweldig zijn natuurlijk. Dus dat is het ook juist het mooie van het verhaal. Hoe meer je denkt dat je niet gemanipuleerd wordt, hoe meer je gemanipuleerd wordt. Nou, denk even over na. Ja? Dus laat me even de sheets erbij pakken. Want dan kunnen we snel doorheen. Vandaag gaan we een aantal boeken bespreken, mensen. We gaan de boek van Jozua eventjes nog een keertje er doorheen. Ja. Yes, daarom het lief van Hotel California. Yes. We gaan nog zeg maar de boek van Ruth. De boek van Jozua. De boek van Rechters. De boek van Ruth. En 1 en 2 Samuel. Ja. En ik ga dat een beetje samenvatten. En dan ga ik dan zeg maar de esoterische kant ervan bespreken. Zodat je het kan begrijpen. Wat het allemaal inhoudt, die boeken. Natuurlijk op mijn website krijg je al mijn werk, mijn video's, mijn podcast, monografen, mijn boek Anarchos. Ik heb hier, dit is de Spaanse versie. Dus zie je hier. Ik laat altijd de Engelse versie zien, maar die is helaas zeg maar weer weg. Dus ik heb alleen maar de Spaans over. Dus dan zie je hier. Kijken, zo. Ja, ik hoop dat jullie het kunnen zien. Hoi hoi, dag papi. Dus dan kan je hier zien, zeg maar. Ik zou voor degene die geen Spaans spreken, niet de witte nemen. Als je Engels spreekt, neem de zwarte. In het Nederlands heb je natuurlijk lekker oranje gemaakt voor jullie. Want ik weet dat oranje is een kleur van Nederland natuurlijk. Eigenlijk niet van Nederland, maar van het Koninklijk Huis. Maar goed, enfin. Ik heb het gedaan op die manier, zodat iedereen tenminste begrijpt. Het is een aanradertje. Ik ben nu best wel een aantal al aan het verkopen. Ik weet niet tot hoeveel nog in de stok blijft. Ik zou zeggen, ga snel. Het kost niet zoveel, want je hebt 2 versies. Je hebt de harde kaft. Je hebt de harde kaft. En je hebt natuurlijk deze, zeg maar, een hele dunne kaft, zou ik zeggen. En de dunne kaft is 7 euro of zo. Ja, dat is het. De dunne kaft is 7 euro. Ja, het is letterlijk om mij te helpen met mijn werk. En de harde kaft is 21 euro. Dus ik moet een klein beetje eventjes wachten. Eventjes rustig deze dingen bespreken voordat we echt starten. Want ik wil wel jullie ook meer geven dan alleen maar deze podcast. Als je die boek leest, dan krijg je ook meer achtergrondinformatie. Dus dat is het. Initieel gemaakt, ook voor me, geschreven ook voor mijn kinderen. Maar jullie kunnen ook van genieten natuurlijk. Ja, eventjes sheet nog een keer erbij pakken. Dus even je ziet. Ja, dus het boek is natuurlijk
uniek en non-fictief. Want mensen denken dat het fictief is. Ja. Hebben ingenomen zeggen dat ze goed zijn. Ja. Ja, ze hebben te veel bier en te veel dingen. En dankjewel aan dit heb ik cadeau gekregen, mensen. Dit is echt heel lief. Bedankt aan de supporter die dit voor mij heeft gemaakt. Dat is echt. Ik heb dit gekregen plus een kussentje ook. Ja, dan kan ik even lukken op mijn hamertje. Dit is mijn hamer. Ja. Dus het is best wel grappig. Ja, dit is het. Dus echt stoer. Dankjewel Eva. Dankjewel voor de ja. Dus het boek is eigenlijk non-fictief. Dus het biedt echt een oplossing voor de hedendaagse problemen. Dus je wordt aangeraden om die te lezen en in te duiken. En je kan me altijd vragen stellen. In het boek zelf zit ook mijn e-mail. Het zit ook de links. Alles zit als je dat koopt, dan word je dan ondersteund ook meteen in je reis. Oké, terug naar de sheet. Oké. Voordat je verder gaat, word je aangemoedigd natuurlijk de tarotkaarten. Ja, dag Gisela. De tarotkaarten en, sorry, de Kabbalah en de tarot aflevering, zeg maar, te bekijken. Want we gaan ook Kabbalah hier bespreken. En ook er zijn 2 podcasts eigenlijk. Het gaat eigenlijk over religie. Die wordt eigenlijk ook aangemoedigd om die ook te beluisteren. Elk zo'n 40 minuten of zo. Maar dan krijg je heel kort, heel samengevat, heel veel informatie. Ja? Dus die wordt je dan aangemoedigd om die ook te bekijken. Mijn masterclass die komt eraan. 6 juli. Ik wil dat iedereen die hiermee wil meedoen, mij een e-mail stuurt. Om je aan te melden. Begin daaraan. De donatie die wordt niet meer gedaan via Buy Me a Coffee. Die mensen die zijn niet goed bij hun hoofd. Ze vragen veel te veel dingen van me. Dus ik heb gestopt daarmee. Ik ga gewoon verder met bitcoins. Je kan me gewoon direct via PayPal gewoon geld overmaken als je dat kan. Ja. En ik heb ook plek voor, ik neem het zo, bursalen. Dat zijn mensen die... ik heb een lomsom gekregen en die mag ik dan eigenlijk uitdelen aan jullie. Dus als jullie dan geïnteresseerd zijn in de masterclass, ik duik dieper in de psychologie van de mens. En ik gebruik natuurlijk daarbij tarot en somatische psychologie. Zodat je krijgt de NLP, dat is Neuro-Linguistic Programming, gekoppeld met somatische psychologie en gekoppeld met tarot. Dus ik gebruik 3, je kan zeggen, 3 aspecten van de studie van de psyche gebruik ik in 1 masterclass. En ik maak van die 3 1 instrument van. Ja? Dus heel interessant. De school is al opgezet. De school heet de University of the Ancient Elders. En die zit ook online nu. Als je naar mijn website gaat, dan kan je die zien bij de knoppen. Dus zeg maar, als je mijn website binnenkomt, dan zie je 5 of 6 knopjes. Er is een 1 lange, die klik je en dan ben je bij de universiteit. En het staat ook erop. Ja? En er is ook een reden waarom het de University of the Ancient Elders heet. En die ga ik vandaag ook bespreken trouwens, toevallig. Dus ja, dus ja, dankjewel Eva. Ja. Het heeft de mensen die mij al ondersteunen met een bedrag van €33 per maand, die krijgen dit gratis. Die krijgen dit kosteloos, laat me het even zo zeggen. Ja, dus wie heeft Jezus nou vermoord? Dat is dan de vraag. Wie heeft Jezus echt vermoord? Hint is niet de Romeinen. De tweede hint is ook niet de Joden. Ja, wie heeft hem nou echt vermoord? Dus mijn hoop is dat je aan het einde
van deze presentatie, van deze serie, dat je deze zeg maar, vraag kan beantwoorden. Nou, ik lees dit elke week, want ik wil dat het zeg maar helemaal begrepen wordt. Dat de mensen van vroeger, die begrepen wel, wij begrijpen het niet. Het is zo ver van onze psyche. Het is ver weg van onze psyche gewoon. Ja? Maar wij begrijpen het niet. De Statenvertaling zegt, want wij hebben den strijd niet, en het is oud-Nederlands, dus hou je pruik maar vast, zou ik zeggen. Want wij hebben den strijd niet tegen vlees en bloed, maar tegen de, wat? Overheden. Het is daar geschreven in het rood. Zodat jij het niet mist. Tegen wat? Hij zegt niet tegen machten. Dat zijn de nieuwe vertalingen. De nieuwe vertalingen hebben het gepakt en ze hebben iets leuks van gemaakt. Want ze willen niet dat mensen tegen de overheid gaan. Mensen moeten luisteren naar de overheid en mensen moeten gewoon hun smoel dicht doen en doen wat gezegd wordt voor de fucking overheid. Daarom hebben ze deze weggehaald. Dit is het probleem. Ja? Tegen overheden, tegen de machten, tegen de geweldhebbers der wereld. Hij zegt niet der hemel. Deze wereld, der duisternis, deze eeuw. Hij heeft niet gezegd een andere eeuw in het verleden. Ze praten over nu. Nu, deze eeuw. Dit ding is in 16 nog wat gemaakt. Het zijn deze eeuw. Het is weliswaar met een politiek. Ga me niet vertellen dat dit niet politiek is. Dit is politiek. Ja? Wat is gebeurd, en ik heb het in aflevering 2 duidelijk uitgelegd. Je hebt dan zeg maar de reformatie, die hebben dan zeg maar gerebelleerd tegen de katholieke kerk. Ja, want de katholieke kerk had natuurlijk grip op de overheid. Ja. En op basis daarvan hebben ze dan zeg maar de gereformeerde of de protestantse zeg maar Bijbel hebben ze dan zeg maar samengesteld. Maar hun wisten het wel, hun gebruiken het wanneer het hun uitkomt. Maar daarvoor waren de christenen de gnostics en die begrepen het nog beter dan deze gasten. En het probleem dat we hebben tegenwoordig en toen ook, is dat de Bijbel vertaald werd door theologen. En theologie ga je naar school om het te leren. En dan ze leren jou wat jij moet geloven, zodat jij doet wat zeg maar de gevestigde orde wil dat je doet. Dat is het probleem. Maar tenminste is het goed vertaald hier, want dat is de echte vertaling. Niks is nieuws onder de zon. Dus wat ik vandaag ga bespreken, was er altijd zo. Vroeger was het zo, vandaag is het zo. En in de toekomst zal het ook zo zijn. Want dat betekent ook dat waarheid absoluut is. Ja? Heel veel mensen hebben een probleem ermee. Kan me niks schelen, want je kan toch niet anders. Je kan niks aan doen. Je kan wel gewoon je opinie hebben. Ja, opinie is niet waarheid trouwens. Waarheid zijn feiten, mensen. Het zijn gewoon feiten. Dat wij de feiten willen verbreken en het leuk maken, zodat wij leuke dingen kunnen horen in onze fucking oor. Dat is wat anders. Maar waarheden zijn feiten. Dingen die zijn, en die was, die is, en die zal altijd zijn. Zo zijn. Als je vandaag naar deze televisie kijkt, kan je morgen niet zeggen van ja, ik ben hier niet geweest. Dat doen we onze fantasie. Ja? Dus hou deze dingen in rekening mee. Ik heb dit 100 keer uitgelegd. En nog steeds begrijpen mensen dat niet. Wat gaan we vandaag doen? We gaan duiken in de verovering en de vestiging. Ja? En je begrijpt wel, ik ben een klein beetje prikkelig. Want in de Bijbel, waar je eigenlijk geen moer aan hebt, maar zelfs als jij een christen bent. En je gelooft in de Bijbel. Want ik heb zoiets van, je hoeft niet te geloven, je kan gewoon weten. Maar laten we zeggen, je gelooft in de Bijbel. Dit verhaal moet je dwars zitten. Hoe ga jij mij zeggen dat Israël dat land nog steeds mag hebben? Na duizenden jaren. Dus wat jij tegen mij zegt is, tijd haalt een criminele daad, haalt die gewoon weg. Poets die weg.
Tijd doet dat. Gewoon poef uit het niks. Ja, dus ik vermoord iemand vandaag. En over zeg maar 100 jaar zeggen ze, het is verjaard. Het is verjaard dat je 1000 jaar geleden zeg maar die persoon heeft vermoord. Dat is wat je tegen mij zegt. Tijd, poets het weg. En ik ben hier als geluid om in je oren zeg maar te fluisteren. En misschien zelfs schreeuwen dat dat absoluut niet zo is. Ja, iets dat jij hebt gedaan. Een van de eerste lessen die ik heb gekregen, laat me het even zo zeggen. Hè? Een van de eerste lessen die ik heb gekregen is, we zeggen, Glenn, de som van alles in de hele universum is 0. En dan als je dit begrijpt, dan begrijp je dat als je 1000 jaar geleden iets hebt gedaan of vandaag iets hebt gedaan, maakt niet uit. De som moet uiteindelijk 0 zijn. Dus als jij iets neemt, moet ergens geven. Iets moet geven zodat jij kan nemen. Want uiteindelijk de som moet wat? 0 zijn. Ja? Dus je kan iets wegnemen van iemand, maar ergens moet het gegeven worden. Ja? En dat moet vervolgens weer terug in balans komen. Dus je moet heel goed oppassen. Met dit soort ideeën van, ja, ik ga iets vandaag doen. En dat is ook het probleem van heel veel mensen. Dat is het probleem van de wereld ook. We doen rare dingen. En dan duurt het duizenden jaren voordat we de consequenties daarvan, omdat het heel langzaam naar ons toe komt, de consequenties komen. Dat is het probleem. Wij kunnen niet meteen de consequenties zien, omdat we niet getraind zijn in de natuurwetten. Met dat gezegd hebben, dit is geen religieuze, ik wil niet dat jullie mij, niets is gratis, heel goed Eva. Heel goed. Niks in de wereld is gratis. Alles is, zelfs als je kennis moet hebben, moet je je aandacht betalen. Ja? De echte munt van de wereld is aandacht. Dat is de echte. Daarom vecht iedereen om die te krijgen. Daarom heb je social media en op de nieuws, dan krijg je alle van die onzin. Want dat is de echte munt. Dit is je echte geld. Ik denk dat vandaag, alleen regen, laat me even vertellen, zelfs regen en zon is niet gratis. Vandaag volgens mij is de nieuwe munt aan Curaçao, volgens mij, de Caribische gulden. Voor degenen die het niet weten. Het is natuurlijk 1 april. Zo, grappig allemaal. Maar toen ik dat zag, ik denk dat het wel de moeite waard is om heel snel hierover te gaan. Ik heb het ook in mijn andere podcast heb ik erover gehad. Maar als je de kleuren bekijkt hè, van het geld, dan zie je ook wie achter dit soort dingen zitten. Dit zijn occulte mensen. Je moet zien, hè, er is kleur van, volgens mij van 20 gulden, is rood. Dat is de root chakra. Dan heb je dan, zeg maar, ik denk dat het geel is. Volgens mij is dat 50 gulden. Ja? Dan heb je 100 gulden. Dat is volgens mij blauw. Ja? Nou, groen. Zo 100 gulden is groen. Dat is de hart chakra. Dat is de kleur van liefde. Dan heb je dan de blauw. Blauw is de throat chakra. Het is de chakra om waarheid te spreken. Dat is volgens mij. En dan heb je dan de laatste, is 200. 200, ja. Dat is paars. Dat is dan de derde oogchakra. Dat zijn gewoon de chakrasystemen die de mensen. En dat hebben ze ook. Enige. Je moet goed opletten. Alle munten, alle geldsystemen hebben dezelfde kleuren, want deze mensen zijn niet zo creatief. Dat om te starten. Ja? En omdat wij onbewust, zeg maar, deze staat van hoger bewustzijn, de Christusstatus, dus we zijn er zo, we willen het zo graag, dat wij zo graag naar dit soort dingen kijken, en onbewust registreer je dat je dat nodig hebt. Want je hebt het nodig voor je balans. Want natuurlijk in het oosten leren ze je dat als die chakras, zeg maar, gebalanceerd zijn, dan ben je een Christusfiguur, dan ben je een gebalanceerd persoon ook. Ja? Dus gewoon dit kleine detail is gewoon, dit heeft niks te maken met de Bijbel trouwens. Ja? Maar dit is geen religieuze presentatie die probeert om iemand te bekeren tot een bepaalde soort religieus geloof of overtuiging. Dit is geen poging om een moderne christelijke secte
of denominatie te demoniseren ten gunste van een ander. Dit is geen presentatie van atheïsme, die probeert om een hogere macht dan de mens te ontkennen. Dit is geen presentatie van agnosticisme, waarin beweerd wordt dat men niets weet over het al dan niet bestaan van bovennatuurlijke wezens. Ja, dat is het echt niet. Ja, dus mensen die echte christen zijn, die zullen niet beledigd zijn met wat ik te zeggen heb vandaag in deze hele serie zelfs. Ja, als je een echte christen bent. Als je een neppe christen bent, dan word je beledigd. Ik denk dat je nu al gewoon weg bent gegaan van deze presentatie, maar dat ben ik al gewend. Dus heel veel succes zou ik zeggen met je pijn en lijden levend en heel veel succes met je gebedjes en je bullshit. Ja? Want al het gebed, ga maar niet vertellen dat 2000 fucking jaar voorbij is en Jezus is nog steeds niet gekomen. Weet je hoe bedorven de mensheid is? Ja? En dan nog steeds geen Christus. Sorry hoor. Want er is wel alleen maar één ding die je moet begrijpen. Dat jij het probleem is. Jij moet aanpassen. De echte christenen zullen hier geen probleem mee hebben, want dan hebben ze zelf meer geleerd, zodat ze beter kunnen worden. Dat zijn de echte christenen. Met ballen ook. Er zijn heel veel mensen die gewoon bang zijn gewoon. De tijdlijn, laat me eventjes heel snel. Hier heb ik voor jullie, dus we beginnen natuurlijk bij de schepping, dat is de blauwe helemaal aan het links daar. En dan gaan we natuurlijk naar de tijdperk van de aartsvaders. Dan gaan we natuurlijk naar de Exodus. Dat hebben we vorige week besproken. Ja? Vandaag gaan we het hebben, vandaag hebben we het oranje. Hebben we te maken met oranje. De verovering en de vestiging. Ja? Dit is de hele Bijbel. Dit is de hele Bijbel, zeg maar. Ja? Dan gaan we de Joshua, rechters en Ruth. Maar we gaan een klein beetje Samuel ook. Want Samuel, eigenlijk 1 en 2 begint met het Verenigde Koninkrijk. Dus wat hebben ze gedaan? Vanuit de Genesis tot Exodus waren ze 40 jaar in de woestijn. Ja, hebben we vorige week over gehad. Genesis, Exodus, Numeri, Leviticus en Deuteronomium praten hierover, over de periode van het begin, het creatie zelf, ik zeg dan zeg maar de manipulatie van de menselijke genen. Ja, dat is dan het verhaal van Genesis. Gen is generatie van Isis. Ja, Genesis. Ja, en Exodus. Ik heb het allemaal met het Hebreeuwse uitleg, alles erop en eraan. Niet vergeten, hè? Oude Testament, Hebreeuws, Nieuwe Testament, Grieks. Allemaal door Joden geschreven. Dus we krijgen gewoon, eigenlijk kan je zeggen, de historie vanuit het optiek, de oogpunt van de Joden, voor de Joden. Ja? Dat wij dat anders hebben geïnterpreteerd en de traditie hebben overgenomen, dat is wat anders. Ja? Maar het moet ook geïnterpreteerd worden, want heel veel van die verhalen gaat over Israël. Ja? Het gaat niet over de normale mensheid. Maar je moet het ook interpreteren, want Israël is een paar miljoen mensen. En dan wat de fuck doen we met de andere 8 miljard? Dus Yahweh, je gaat mij vertellen dat Yahweh Israël heeft gekozen. Ja? En dan voor die andere 8 miljard kan gewoon helemaal afgeschreven worden van zijn boekje. Ja. Dus hier heb je dan zeg maar, dus ik ga die twee bolletjes, de oranje bolletje ga ik vandaag bespreken en een klein stukje van de tweede bolletje ter voorbereiding voor volgende week. Maar heel klein beetje. Want ik wil een paar dingen bespreken over koningschap en dan kan ik het zeg maar vandaag beginnen daarmee. En dit is zeg maar de rest van de Bijbel die we dan zeg maar, die ons te wachten staat. Dan heb je natuurlijk de verdeelde koninkrijk. Op een gegeven moment gaat het koninkrijk uit elkaar. De Babylonische ballingschap. Dan krijg je verhalen zoals Daniel. Ja, de terugkeer van de tempel. Dat is, praat je over Nehemia en Esdra. Dat zijn de profeten. En dan heb je natuurlijk wat ze dan de Maccabeese tijdperk. Is niet in de protestantse Bijbel, wel in de katholieke Bijbel. Ja, als jullie het niet weten, ik ben katholiek opgegroeid. Dus de katholieke Bijbel dat ik had wel de Maccabeese
Maar daarna ben ik protestantse kerken bezocht. Heel veel zelfs. Daar ontbreekt het. In de eerste aflevering heb ik dan die Bijbel en de structuren allemaal besproken. Dus voor degenen die geïnteresseerd zijn. Maar dat was een periode waar de Grieken de Joden onderdrukten. En dan heb je natuurlijk dan zeg maar de Romeinse tijdperk. Waar natuurlijk de Romeinen dan nu de Joden onderdrukten. En dan heb je natuurlijk de vroegere kerk. Dat is de paars helemaal aan het einde daar. Dat is waar in het Romeinen tijdperk heb je het verhaal van Jezus. Zeg maar. En dan de vroegere christelijke kerk, dat is dan de tijdperk van... Er zit een hele grote gat daartussen, hè? Zeker zo'n 500 jaar of zo. Dus de apostelen. Ja? Dus daarom is het een aparte fucking tijdperk. Heel veel mensen denken dat dat de boeken uit het Nieuwe Testament direct geschreven werden. Die apostelen hebben die boeken 500 jaar later geschreven. Dus ze hebben alleen maar gehoord over Jezus. Ze hebben niet eens Jezus meegemaakt. Sorry, de schrijvers van de boeken van het Nieuwe Testament. Die waren die apostelen niet trouwens. Dat was Paulus. Maar goed, dan hebben we erover wanneer we daar komen. Nou hebben we hier de koninkrijken. Zoals ik zei, je hebt te maken over de Egyptische koninkrijk. De Babylonische koninkrijk, de Mede-Perse koninkrijk, de Griekse koninkrijk, Romeinen 1 en 2, zoals ik zeg. Niet vergeten, de Romeinse koninkrijk is niet veroverd. Het is gevallen. Ja. Dit is echt een hele belangrijke aspect van het hele verhaal. Want ik probeer over te brengen ook dat we zitten nog steeds onder de Romeinse invloed. Alles, politieke structuren, alles wat we doen, heeft te maken met de Romeinse invloed. Dat er op Curaçao een gouverneur is, dat deden Romeinen altijd. Hun strategie is, we gaan ergens naartoe, we breken en maken kapot, en dan vervolgens zetten we een vassale koning, zeg maar een koning die voor de Caesar regeert, ja, en Caesar zijn agenda doordrukt in het land waar de vassale koning zit of waar de gouverneur zit, ja, en daarom kan je geen gouverneur worden, je kan ook geen vassale koning worden als je het systeem niet omarmt. Als je Caesar zijn systeem niet omarmt, dan kan je toch niet, het werkt niet. Want anders gaat zijn koninkrijk naar de malle moeren. Dus iedereen die koning is en iedereen die een gouverneur is, die moet op een gegeven moment in dezelfde bootje zitten dan de Caesar. Zo simpel is dat. Het is allemaal 1 en 1 is 2 hoor mensen. Dus we hebben besproken over de tijdlijn van de Romeinse koninkrijk zelfs. En dit is, en ik hoop dat jullie het hebben begrepen, dit is de cruciale punt. De Romeinse koninkrijk was er eerst. Toen kwam er de Romeinse Republiek. Vergeet je? Ik hoop dat jullie het niet hebben vergeten. Toen kwam er een dictatorschap. En toen kwamen we weer tot de Koninkrijk der Nederlanden. Met Curaçao erbij. Heb ik de hele verhaal, zeg maar, de hele tijdlijn vanaf dit punt van Romeinen 1, heb ik het helemaal uitgewerkt tot Curaçao, met Tula en Bajan Carpathia. Voor degenen die uit het eiland komen, nu weet je waar jouw geschiedenis, zeg maar, allemaal samengevoegd wordt in het hele verhaal. Gekoppeld ook een beetje met de Bijbel en de protestantse beweging, want die heeft voor elkaar gekregen dat Nederland is waar hij is nu. En dat Curaçao nu onder Nederland is waar het nu is. Ja? Dus dit is zeg maar iets dat je moet begrijpen. Maar wat mensen niet begrijpen is dat we zijn van een koninkrijk naar een republiek, naar een dictatorschap, helemaal wilbeland naar een koninkrijk. En dan nu hoor ik geluiden, dit is wat ik wil zeggen. Ik hoor geluiden in Nederland dat men ook weer wil gaan naar een republiek. Dus dan gaat het balletje weer opnieuw. Dus de matrix is weer opnieuw herstart. Dus het is tijdverspilling, mensen. Daarom zeg ik altijd in elke podcast. En trouwens, in het hele verhaal daar, geen anarchie te bekennen. Niks van anarchie. Want al deze systemen willen niks weten over anarchie. Want anarchie is de oplossing.
Want anarchie betekent zonder regeerders, niet zonder regels. En dat is het probleem. Ze hebben het gemaakt van, oh, anarchie is zonder regels. Iedereen mag doen wat ze willen. Nee, je kan niet doen wat je wil. Je moet doen wat je doet. Je moet je handelen volgens natuurwetten. Dat is wat je moet doen. Dus dat betekent, je moet eerst weten wat de fuck de natuurwetten zijn. Maar in ieder geval, in die periode, toen ik uitlegde hoe we onze Bijbel hebben gekregen, had ik over de concilen van Nicea. De concilen van Nicea is een van de meest besproken concilen. Er waren meerdere concilen waar onze Bijbel beïnvloed werd. Maar de concilen van Nicea was eentje die men gezegd wordt, die onze Bijbel in elkaar hebben gezegd. Dat is niet waar. De concilen van Nicea was de concilen waar ze hebben besproken dat als Jezus heilig is, ja of nee. Of met andere woorden, als Jezus de Vader, God de Vader is, ja of nee. Ja? Dus de natuur van Jezus werd daar besproken. Ja? Nog zoiets. Als Jezus de echte God was, waar is er dan over te bespreken dan? De kerken moeten ermee over eens zijn over de doctrine, ja. Over het geloofssysteem. Ik krijg gewoon kortsluiting hiervan, mensen. Echt serieus. Maar tijdens het concilie van Nicea ging het Constantijn niet alleen om het eenheid van het christendom. Want de plan was om de christendom eenheid te creëren, zodat hij, zeg maar, de mensen beter kan controleren. Door het gebruik van de kerk. En de kerk controleert natuurlijk ook de politiek. En de kerk controleert tot de dag van vandaag nog steeds de politiek, mensen. Hij doet het alleen maar op een andere manier. Het heeft niks vroeger deden ze het direct, nu doen ze het indirect. Ja, want het heeft te maken met je linkse hersenhelft en je rechter hersenhelft. Ja, wanneer je praat over geloof, dan wordt je rechter hersenhelft ingeschakeld. Wanneer je praat over politiek, dan wordt je linker hersenhelft ingeschakeld. Ja, en dan, als je iemand bent die heel veel gelooft, dan heb je de tendentie om rechtsdenkend te zijn. Dus dan ga je geloven, dan ga je naar de kerk en al die dingen. Maar als je dan, zeg maar, de meeste westerse mensen zijn linksdenkend, dus dan gaan ze dan, zeg maar, geloven in politiek. En nogmaals, het is ook een geloofssysteem. Want je moet maar geloven dat ze dan, zeg maar, jou lief hebben of zo. Ja? Maar in ieder geval, de Constantijn was een aparte kereltje. Dit wil ik je vertellen, want het is heel belangrijk zodat je dan, zeg maar, de context kan begrijpen. Hij wou niet alleen maar de christendom eenheid creëren in de christendom. Hij had geen interesse daarin. Hij had eigenlijk over controle, om controle te centraliseren eigenlijk. Ja? En een cruciale discussie was de aard van de Christus. Was hij de zoon of was hij niet de zoon van God of was hij God zelf? Maar dit draaide niet eigenlijk om theologische helderheid zogenaamd. Het draaide om macht. Ja? Hij wilde, zeg maar, religieuze controle vestigen. En hij onderdrukte elke tegenstand en liet hij degene, dus Constantijn dus, die zijn staatsgodsdienst afwijzen, liet hij dan executeren, mensen. Dit leidt dus tot systematisch vervolging van allerlei type christenen die niet, kan je zeggen, katholiek waren. En ook de dood van de Gnostics. Ja? De Gnostics waren gewoon tegen allerlei soorten type instituten die de Christusfiguur externaliseren. Hij liet ze gewoon executeren. Dat is in de geschiedenis, iedereen kan het erachter halen. Ik ben niet hier aan het lullen. Ik bedoel, het is geschiedenis, mensen. Ja? Dit leidt tot systematisch doden van de Gnostics. Een van de grootste slachtoffers hiervan is Hypatia. Ik weet niet dat jullie dat kennen. Als jullie, als jullie tijd hebben, kijk naar de film Hypatia van Alexandria. En volgens mij heet het gewoon Hypatia. En ze hebben haar bruut vermoord. Dat was de laatste Gnostics. Het was eigenlijk onze laatste hoop.
Ze hebben haar bruut vermoord. Ja? Want ze wouden wijsheid zelf vernietigen. Constantijn wou wijsheid zelf vernietigen. Ze pelden haar vlees van haar lichaam. Ze hebben gewoon haar vervuild gewoon. Ja? Terwijl ze haar verkrachten. Maar ze dachten verkeerd hoor. Ze dachten verkeerd dat ze haar stem zouden sussen. Want ik ben hier. En geloof me. Zolang als er een creator, de echte creator, bestaat. Je zal mijn stem horen. En ik zal gewoon hameren met de hamer van fucking Thor. Gewoon pikkelen in die mensen hun kop, mensen. Want dit moet stoppen. Slavernij moet stoppen. Per direct, en passant. Hun tweede grootste misdaad van deze mensen is dat ze gingen de bibliotheek van Alexandria gingen ze in brand steken in Constantinopel. De plek, de hoofdstad heette Constantinopel naar Constantijn. En dit was in Turkije, wat ze dan vroeg, is de hedendaagse Turkije. Ja, dat was de hoofdstad. Hebben ze dan zeg maar alle boeken over onze ouden, dat onze ouden met bloed, zweet en tranen hebben achtergelaten voor ons. Hebben ze verbrand. En een aantal van die kennis is nu in de Vaticaan. In de bibliotheek in de Vaticaan. En ik ken Jesuits. Zodat je niet denkt dat ik ken satanisten, Jesuits, deze mensen in geheime orders. Die toegang hebben tot deze bibliotheek. Je kan niet zomaar naar binnen. Ja? Deze bibliotheek die zit er vol met die kennis van Alexander toen. Want Alexander de Grote heeft een hele goede daad gedaan toen de tijd. Hij heeft alle kennis van de hele wereld bij elkaar gebracht. Hij wil gewoon één grote bibliotheek hebben, zodat de mensheid groter en beter kunnen worden. Niet de troep die we nu hebben. Want nu hebben we troep. Ja, iedereen zegt, ja, we hebben AI. AI ga je slaaf maken, lul. Dat gaat AI doen. Blijf maar doorgaan. Zonder moreel te zijn. Dan ga je zien wat AI met je ass gaat doen. Dat is het hele verhaal van Terminator. Al deze films. Dat zijn boodschappen die ze dan aan mensen geven. Maar we zijn gewoon zo'n lul. Dat we niet eens begrijpen wat het allemaal over gaat. Het gaat om moraliteit. En ik ben gewoon pissig nu. Want de hele aflevering van vestiging en verovering gewoon. Dat irriteert me mateloos. Want nog steeds zijn er christenen die zeggen, ja, maar het is allemaal toen. En het is Gods mensen. En het is allemaal, als iets gestolen, als de fucking buurman mijn televisie steelt. En dan komt hij, en dan pakt hij mijn televisie en dan zet hij in zijn fucking huis. Ja. En dan gaat hij me zeggen, ja, ik mag niet in jouw huis komen, omdat het mijn televisie is nu. What the fuck? Ze hebben alles in brand gestoken daar. En dan hebben een aantal boeken hebben ze gewoon gestuurd naar het Vaticaan. Alles wordt buitgemaakt en zo. Daarna, nadat al die kennis weg is geroeid, volgt een massale verspreiding van hun versie van christendom, die wij nu hebben geërfd. Is gelijkgesteld aan fake news. Wat wij nu fake news noemen, dat hebben ze al toen gedaan hoor. Hun versie van christendom verspreidt naar iedereen. Ik heb pas iemand gehoord dat Jezus de eerste profeet is, de tweede profeet Mohammed en de derde profeet is, ja, en gevolging daarvan heette Baha'i. Ja, het is allemaal onzin, man. Het hele profeetverhaal gaat het over hebben wanneer we in het Nieuw Testament komen. Ja? Want ze moeten de bewustzijn van de mensen laag hebben. Ja? En als ik praat over bewustzijn, betekent weten. Je moet begrijpen hoe de wereld werkt, zodat jij jouw gedrag gaat aanpassen daaraan. We kunnen niet blijven dingen kapot maken de hele leven en alleen maar onze lekker leventje kunnen leiden. Als we alleen maar onze lekker leventje kunnen leiden, wat gaat gebeuren? We gaan allemaal naar het moeren, mensen. Dus ze gingen hun versie van christendom gingen ze verspreiden.
Dus het was eigenlijk oorlog. Dit was het eigenlijk. De hele Constantijn bij elkaar komen. Het is verklaring van oorlog tegen de oudsten. Onze lieve oudsten die met bloed, zweet en tranen hebben gewerkt en geploeterd om kennis te codificeren voor de nieuwe generatie, hebben ze allemaal kapot gemaakt, een aantal gestolen voor hunzelf en dan vervolgens iedereen naar een fucking malamoeren. En dan, waardoor ik dan zeg maar met fucking bloed, fucking zweet en tranen al deze kennissen moet gaan halen. Niks is normaal meer. Alles is verborgen. Alles is nergens te vinden. En dan mensen komen lullen met mij en zeggen, ja, dit is de waarheid, Glenn. Dit is de waarheid. Ja, van die satanisten, ja. Mensen, ze hebben je goed geneukt, hoor. Zonder fucking vaseline. Dit is het verhaal van vorige week. Ik heb het nu in een tijdlijn gezet, zodat je dat hebt ook digitaal, zodat je het gewoon doorheen kan gaan. Wat ik heb hier gedaan is, en die grote bolletjes die je daar zag, hier zag, heb ik nu kleiner gemaakt hier. Deze grote bolletjes, ja, vooral de eerste 3, die heb ik nu, die ga ik elke week doen. Ja, vandaag ga ik ook die boeken samenvatten en dan gaan we de esoterische aspecten van ze bespreken. En dan kan je dan zeg maar dit gebruiken voor je eigen studie ook. Dan kan je gewoon zien, oh, hier ben ik in de Bijbel. Als mensen praten over bepaalde Bijbelstukken, als pastor komen en praten lulkoek voor je, dan kan je zeggen, nee, dat is niet zo. Zo is het verhaal en zo gaat het en dit is het en zo is het. Dat is het. Je moet je eigen lessen doen en stoppen met geloven, man, wat de fuck die is met. Ik heb met heel veel pastoren gesproken, ze weten niet wat ze over hebben, man. Dat is toch het hele verhaal van het hele ding ook. Stormend mateloos gewoon met een onzin. Ja. En trouwens, dankjewel Eva, dat is de film Hifatsia. Ja. Ik ga kijken als ik die ding kan toevoegen ook hieraan, man. Want het is echt een hele goede film. En het is gewoon slecht. Hij heeft een slechte rating, hè. Natuurlijk heeft het een slechte rating, maar ze willen niet dat je niemand die dingen kan kijken. Het is een hele goede film zelfs. Heel goed zelfs. En als ze denken, deze wezens en deze partijen, instituten denken dat ze dan van afkomen van dit verhaal. Zolang een creator bestaat, mensen. Laat me gewoon, als ik klaar ben, dan zal je zien hoe ik gewoon met alles wat ik heb, ga ik gewoon erin. Ik ga gewoon kapot maken, die fucking shit. Want het kan gewoon niet zo zijn. En ze zijn er nog steeds, deze lul. Al deze wezens en al deze instituten die ze maken zodat je tot slaaf wordt gemaakt. Als jij een slaaf wil blijven van het systeem, het zij zo, maar ik wil het niet. Er zijn mensen die wel belangrijk vinden om een beetje vrij te zijn in deze fucking aardbol. Ik kan nergens naartoe gaan zonder dat je dan zeg maar tot in je naad gecontroleerd wordt. Alsof ze recht hebben over. Ze hebben recht op niks, man. Jouw recht is aanrecht. Dat moet je zeggen in die fucking regering. Dus je hebt daar... Ik heb specifiek een mannetje daar gezet. Die lijkt op een fucking Anunnaki. Voor degene die niet weet wat een Anunnaki is, ga gewoon fucking googlen, dan weet je het. Je hebt daar een fucking Anunnaki. Ja, met die krulletjes erbij. Die zijn degene die ze erover hebben in Genesis. Dat is niet de echte God. Yahweh is geen liefde, God. Je gaat zien ook waarom ik het zeg vandaag in de nieuwe boeken. In Jozua, in al die andere boeken ook. Die hierna gaat komen. Je gaat zien. Dat is niet zo lief hoor. Vervolgens heb je dan Adam en Eva. Vooral van Adam en Eva natuurlijk. Adam en Eva. Die kregen Kain en Abel. Dan krijg je. En dan heeft natuurlijk. Die brachten Gods offer. Abel die werd vermoord. Sorry. Abel vermoordt Kain. Omdat Abels offer niet geaccepteerd werd door God. Daarna kwam Seth. Seth is geboren. Uit Seth kwam Noah. Ja, dat is dan zeg maar. Ik heb
specifiek zo'n duifje daar gezet, zodat je kan goed zien dat Noah is. Natuurlijk, zeg maar, wanneer de zondvloed voorbij was, had Noah een duifje gekregen. Heb ik niet verteld vorige week, maar dan had hij zo'n duifje. Ja. Noah kwam uit de stam van Seth. Oké? En hij kreeg een waarschuwing natuurlijk dat er een zondvloed gaat komen. En hij bouwde dan natuurlijk een ark. Noah kreeg dan Sam, Ham en Jafet. Dat zijn 3 zonen. Uit die 3 zonen kwamen het verhaal van Toren van Babel, kan je zeggen. Er waren andere mensen die rondliepen, hoor. Dat waren niet de enige mensen. De taal werd verspreid. Nog eens iets. Ik heb vorige week ook over gehad. Hoe kan het nou zijn dat God zo bang is voor zijn creatie dat hij naar beneden moet komen, omdat hij bang was voor een aantal stervelingen? Is niet de echte God, hoor. Een aantal stervelingen laat God in zijn broek poepen. Ja, hoor. Hij moest helemaal naar beneden komen ook nog eens een keertje. Helemaal uit zijn troon naar beneden komen. Oh, en dan nog eens, en dan zeggen we, laten we even hun taal gaan in de waar zetten, want anders worden ze te sterk. Dan gaan ze mijn troon overnemen. Ja, ja. En dan heb je natuurlijk uit de toren, Abraham is geboren, zeg maar, in die periode, de toren van Babel. Abraham en Sarah. En die zijn broers en zussen. Ja, onze eerste gecodificeerde moment van, wat ik dan noem, van incest. Ja, dat krijg je allemaal in de Bijbel, hoor. Niet zo heilig is het ook weer niet. Die zus, die ging om met zijn broer. Krijgt ze half broers, half zusje. En Abraham, die kreeg natuurlijk met Tera, kreeg hij dan Isaac. Oh, met Tera kreeg hij Ismaël. Met Hagar kreeg hij Ismaël. En met Isaac kreeg hij met Tera. Ja. Sorry gasten, ik ben een beetje in de war. Tera was de moeder van Abraham en Sarah. Abraham en Sarah die hebben een kind, Isaac. En Abraham en Hagar, dat is dan de slavin van Sarah, die hebben ook een kind, Ismaël. Ze zeggen dat Ismaël de Arabieren waren, of de Arabieren zijn, uit die stam. En daarom is er oorlog. Dit hele oorlog in het Midden-Oosten, die had ook te maken met de eerstgeborenrecht. Ze zeggen dat de eerstgeborenrecht de erven van hun vader. Natuurlijk hier is dan Abraham de vader van Ismaël. Ismaël die kwam eerst. Dus de Arabieren, volgens zeggen, die hebben het eerste recht omdat hun de eerstgeboren waren. Uit Ismaël natuurlijk. En de Joden zeggen dan, nee, Sarah is de echte vrouw van Abraham. Dus de eerstgeboren is uit Sarah's baarmoeder. Dus Sarah moet gezien worden als de eerste vrouw. Dus het kind uit de eerste vrouw, dat is dan dus Isaac, die heeft de recht voor het land. Oké? En ik heb alleen maar 1 ding te zeggen hiervan. Alleen maar 1 ding heb ik te zeggen. Fuck hun wet. Dat is de eerste. Well, eigenlijk 2 dingen heb ik te zeggen. Fuck hun wet, dat is de eerste. En de tweede wat ik wil zeggen is dat die fucking land hebben ze gestolen. Hoe vaak moet ik het zeggen? Het is gestolen. Het is een gestolen. Het heet veroveren van Kanaan. Kanaan is nu hedendaag wat we noemen Israël. Het heeft een plek wat ze hebben voor gestolen van de Filistijnen. Het is nog steeds... Gestolen mensen. Men wil dat niet horen of zo. Of mensen gewoon doof of zo. Dan krijg je het verhaal van Melchizedek. Melchizedek heeft... Abraham ging zijn neefje Lot halen van Sodom en Gomorra. Voordat hij dat heeft gedaan, heeft hij in Salem... heeft hij Melchizedek tegengekomen. Melchizedek is een heel belangrijk... Die wordt heel vaak ook gesproken in de kerken. Daarom benoem ik het ook. Dan weet je dat waar hij vandaan komt, Melchizedek. Want hij was een koning en een priester tegelijkertijd.
En dat is, zeggen ze dat het dan een soort van een schaduw is van de Christus in het Nieuwe Testament. Dus daarom heb ik het genoemd hier. En Abraham heeft Melchizedek 10% van zijn buit, die hij gestolen heeft met zijn militaire dienst, met zijn militairen van 300 man. Ja? Hij was een rijke man, die Abraham, hoor. Ja? Door het stelen. Ja? En hij heeft dan zeg maar 300 soldaten die zeg maar voor hem persoonlijk werkten. En daar ging hij dan zeg maar naar al die wijken in de buurt. Ging hij dan veroveren en plunderen en spullen pakken. En dan 10% van het gestolen buit heeft hij gegeven aan Melchizedek. Ja, dat mag je ook aan die fucking pastor zeggen. Ik dacht dat de 10 geboden zeggen dat je niet mag stelen. Ja? Oh, dit is niet stelen, Glenn. Dit heeft God gezegd dat je mag doen. Dus God zegt wel in de eerste instantie, steel niet. Maar steel alleen maar wanneer ik zeg dat je mag stelen. Ja. Dan vervolgens wordt Sodom en Gomorra vernietigd door 3 engelen. Ze waren geen engelen, ze waren aliens. Ja? Laten we gewoon elkaar geen mietje noemen. En tegenwoordig kan ik dit gewoon vrijheid zeggen, want er zijn zoveel informatie over die fucking aliens. Dus ze zijn gewoon fucking aliens, mensen. En dan vervolgens ging Lot met zijn familie uit Sodom en Gomorra. De vrouw wordt zout omdat hij niet luisterde naar die fucking engelen of whatever. Toen kwam het verbond met Abraham. En in de hele Bijbel, en ik heb hier gewoon het verbond gezet, maar ik heb ook gezegd, er zijn 3 belangrijke verbonden in de hele Bijbel. En toen moest Abraham natuurlijk zijn zoon Isaac offeren. Ja? En toen heeft God zeg maar een soort ram gegeven. Nou, waarom heeft God bloed nodig trouwens? Wat is het probleem met die fucking bloed de hele dag? Al bloed moet vloeien, Daarom heb ik dit ding ook gezegd. Het bloed van je, want mensen houden van fucking bloed. Nou, hier is bloed voor je. Maar als er vermoord wordt, iemand schiet een kogel in iemand zijn kop, bloed komt overal en zo. Maar dit soort dingen ga je allemaal accepteren. Offeringen van dingen, allemaal offers. Ja, maar Glenn, er wordt nu weer geofferd, Glenn. Oh, ze zijn nu in Israël bezig, hoor. Om gewoon de derde tempel te maken. Ga maar zoeken. En niet alleen maar dat. Ze gaan die dieren offeren. En dan, tot de dag van vandaag is er dierenoffers. Dat heet slachten. Het heeft alleen maar een andere fucking naam gekregen. En dan denken mensen van, oh, het is iets anders. Zo dom ben je gewoon. Oh, het is belastingdienst. Oh, het is iets anders. Het is gewoon fucking stelen, mensen. Dat is het hem juist. Mensen begrijpen dit soort dingen niet, man. Daarom zitten we in een pinari die we zitten. Dan krijgen Jacob en Esau. Uit Jacob komt die 13 stammen. Jozef wordt natuurlijk... dat is een van die kinderen. Die wordt natuurlijk als slaaf verkocht aan Egypte. Volgens de Joodse verhaal. Want de Hyksos verhaal zegt iets anders. De Hyksos verhaal, die praat ten opzichte van de Egyptenaren. Dan heb je dan de onderkoning, dan heb je Mozes. Mozes ging natuurlijk met, zeg maar, Jozef die werd onderkoning. Toen kreeg je Mozes, die ging dan trouwen met Zipporah. Toen waren ze dan in Midian. Toen zag Mozes de brandende struik waar zogenaamd Yahweh ging praten, waar hij zegt van, ik ben wie ik ben. Ichjacha ha. Ja. Toen kregen we de 10 plagen. Want Mozes moest terug naar Egypte om Israëlieten eruit te halen. Toen kreeg je natuurlijk de Exodus in de woestijn, 40 jaar lang. En toen kreeg je dan zeg maar de Shema. Shema Israël, Adonai Elohinu, Adonai Echad. Dat is dan zeg maar wat ik vorige week ook heb laten zien. Dat is dan zeg maar de tekst die je krijgt in de mezuzah hier. Dit is de mezuzah. Ik heb het hier als voorbeeld voor jullie. Waar je ook de shin krijgt daar. Want de Shema start met een shin. Ja. En de Shema die wordt continu overal. Is de Joodse traditie, mensen. Ja. En toen kwamen we in Joshua. Daar zijn we gebleven. In de verhalen van Joshua. We zijn bij de helft al, hoor, trouwens. Vandaag gaan we niet te veel erin. Dit zijn de verbonden die we er ook al over hebben gehad.
Ja, we hebben de hele Bijbel. Ik ga het elke week ook gewoon herhalen, want het is de moeite waard. Want het gaat om Yahweh. Alle oorlogen die je vindt, die je ziet en alles wat je ziet en meemaakt over christendom en Israël, heeft te maken met deze 3 dingen. Ja? Letterlijk deze 3 dingen. Het Abrahamistische verbond, dat Abraham wordt de vader van vele volken. De verbond met Israël, getrouwd aan God, aan hun God. Ja? En trouwens, Jodendom is niet hoe noem je dat? Monotheïstisch. Het is monolatrie. Want Elohim is goden. Ik heb het uitgelegd in Genesis. Dus ze hebben één gekozen, Yahweh, uit vele goden. Ja? En dan Yahweh is dan de belangrijkste God voor hun. Daar moeten ze trouw zijn. Nu begrijp je het een beetje wat het omgaat hier. Omdat ze niet trouw waren aan die God, ja, konden ze dan zeg maar niet gaan veroveren. Want die God, dat is gewoon een fucking alien, die vertelde aan die Israëlieten, ga oorlog voeren. Tot de dag van vandaag fluisteren deze wezens in de oren van deze nageslachten. Tot de dag van vandaag. Daarom zit er nog steeds oorlog. Als jij de meeste mensen rondloopt en zeggen, wil je oorlog hebben? Meesten zullen het nee zeggen. Why the fuck hebben we oorlog dan? 80%, 90% zullen nee, ik wil geen oorlog hebben. Maar we hebben nog steeds oorlog. Laatst is uitgebleken dat Trump aan het voorbereiden was voor een andere oorlog. Ze hebben per ongeluk een journalist in de fucking groep gezet. Waardoor het zeg maar hun hele plan naar de fucking moer is gegaan. Waarom is het nog steeds oorlog dan? En dan heb je natuurlijk de Davidische verbond. Die zegt dat uit de stam van David, en dit is dan zeg maar, dit gaat helemaal in op mijn verhaal van vandaag, dat het helemaal zeg maar uit de stam van David zeg maar gaat Jezus komen. Het zijn de 3 dingen die Yahweh heeft beloofd aan die mensen. En nog eens hè, die Jezus is een koning en een priester en die komt en die zal dan zeg maar de hoofd van de kerk zijn. Dat is koning Willem-Alexander, nu ook gewoon van de fucking protestantse kerk. En die zal ook meteen de koning zijn over zeg maar de hele wereld. Dus met andere woorden, de Joden die zeggen gewoon van, er zal een Jood komen aan de top en die zal regeren over de hele fucking wereld. Dat gaat deze verhalen over. Het wordt geen Nederlander. En helemaal niet geen Curaçaoenaar. Wat je wordt is een fucking slaaf. Dat is het. En je accepteert het alleen maar accepteren. Het mag allemaal. Alles wat de regering zegt, iedereen gaat doen. Niemand rebelleert, niemand doet niks. Ze pakken de kinderen. Ik ga niet eens beginnen over de kinderen, man. Want dat maakt me nog. Jehoshua. Dat is dan het boek Jozua. Het Hebreeuwse variant ervan is Jehoshua. Ja, de Shin komt eigenlijk na de Jod-He, Vav, Shin-He. Ja, normaal gesproken, Joshua is Jod-He, Shin, Vav-He. Dit is Jod-He, Vav, Shin-He. Ja, Jehoshua. En dit is ook een archetype, de Christus-archetype. Helemaal mee eens. Maar het heeft te maken met de mensheid. Natuurlijk is het de transformatie van de mensheid. Je moet een krijger worden. Dit. Hun vertellen hun mensen wel. Dus de Joden met hun religie, die weten wel wat al deze dingen betekenen hoor. Deze dingen komen niet zomaar uit de lucht vallen. Dit is de Christuskrijger. De krijger van waarheid eigenlijk. Hun hebben het gemaakt. Hun versie ervan is de krijger om wat men heeft gestolen te behouden. Dat is of de krijger die dan zeg maar dingen te gaan stelen. Ja, maar dit is niet de uiteindelijke, de echte betekenis hiervan. Ongelooflijk gewoon mensen.
Dus Joshua, ik ga nu een korte samenvatting geven over al die boeken. En dan gaan we dan zeg maar snel doorheen. Er zijn 3 boeken of 4 boeken. Er zijn 4 hoe noem je dat, sheets nog. En dan zijn we klaar. Joshua volgt Mozes op als leider. Daar zijn we gebleven. De Israëlieten die steken de Jordaan over met een wonderbaarlijke drooglegging. En dan gingen ze naar Jericho toe. Ze hebben dan zeg maar de Jordaan overgestoken en ze gingen dan naar Jericho. Jericho was een stad. Ze moesten dan 7 keer rond de muren van Jericho moesten ze dan lopen. En de muren, na de 7e keer gingen ze dan zeg maar de shofar blazen. Ja? En de muren komen naar beneden. Daar hebben we vorige week ook over gehad. En dan hebben ze dan zeg maar zogenaamd het land veroverd. En ze gingen natuurlijk in die periode allerlei soorten plekken, continu. In Kanaan gingen ze dan, met die stammen gingen ze dan vechten. En ook met de Palestijnen natuurlijk. En gingen ze ook winnen. Want Yahweh, die was met hun. Nou, het is logisch toch? Als jij deze buitenaardse wezens die met meer wapens heeft, meer kennis en zijn hogere intelligente wezens. En wij zijn gewoon domme koe met een fucking vork in ons hand. Ja, dan is de kans groot, nou ja, dat de meeste oorlog gewonnen wordt, omdat ze betere wapens hebben. Dat is de reden waarom de mensheid altijd met deze wezens willen een pact sluiten. Omdat ze dan de technologie aan ons geeft, zodat wij gewoon elkaar kunnen gaan vermoorden. Dat is wat gebeurt hier. Niks is veranderd. Dus dan gingen ze dan zeg maar dan heb je dan zeg maar als ze niet luisteren naar Yahweh, als ze niet luisteren, verliezen ze. Als ze luisteren, winnen ze. Ja. En dus heel veel Canaanese steden werd veroverd. Onder andere Ai, Gibeon, Hazor. En er was zelfs een verhaal in Joshua dat de maan en de zon die stond stil, zodat ze dan tegen de Amorieten konden vechten. Ja. En dan daarna werd het land verdeeld in de 12 stammen. En dan Jozua vernieuwde dan het verbond met Yahweh. Niet met de echte God, met Yahweh. Ja. Dus eigenlijk, als ik het mag samenvatten, is het dit. Het gaat over de boek van Joshua gaat over de binnenkomst in het land, Kanaan. Ja, zo wordt uitgesproken in het Hebreeuws Kanaan. De overwinning van het land en verdeling van het land. Daar gaat het boek van Joshua over. Wat er heel veel mensen vergeten is dat in het begin, en dit zeg ik omdat het een verwijzing heeft in het Nieuwe Testament, maar Joshua bouwde een kleine berg van 12 stenen bij het oversteken van de Jordaan. Ja, als een soort herinnering van de 12 stammen die zullen binnenkomen in Kanaan. Wat interessant is, dat dit kan je gewoon doen met wat je wil. Maar wat interessant is dat het wordt weer benoemd in Johannes, zeg maar in Matthäus, denk ik. Want waar Johannes de Doper zegt dat God kan, zeg maar, kinderen verwekken uit die stenen. Die stenen die Joshua in het Oude Testament heeft gelegd daar voor de Jordaan, verwijst Johannes de Doper, want de Joden die wisten wel waarover het ging. Dat die stenen die werden gelegd daar als een soort symbool. Ja, voor die 12 stammen. Er was ook een opmerkelijke strijd tegen in wat ze dan noemen Bet Horon, waar de koning Adonai Zedek werd verslagen. En die koning is ook een belangrijke koning, omdat het wordt ook heel vaak gepredikt in de kerk. Adonai Zedek is de Heer van gerechtigheid. En die werd verslagen door stenen uit de hemel. Maar in die, gevecht, want je moet zo zien, Jozua is binnengekomen in het land die niet van de Israëlieten waren. En ze gingen dan veroveren. Ze gingen dan land nemen en stelen, de buit nemen. En dat is nog iets, hè.
als ze de buit niet nemen, dan beschouwt Yahweh dat als ongehoorzaamheid. Dus met andere woorden, ze gaan naar het land toe of naar het plek toe. Ze verwoesten alles. En als je de buit niet neemt van de oorlog, dat betekent als je de spullen van die mensen niet meeneemt en steelt, dan beschouwt Yahweh dat als uitermate ongehoorzaamheid. En in de volgende oorlog verliezen ze. Dit staat in een fucking boek. Maar je moet het gewoon met je verstand lezen, daarom. Maar wat ik wil zeggen over deze oorlog in Bet Heron, was dat de maan en de zon, zegt de Bijbel, stond stil voor een dag of zo. En de verklaring die we hebben daarover is dat de kalender, en nog steeds de kalender van de Joden is 360 dagen. Mensen, ik wil ook één ding zeggen. Hè. Als er dingen gedaan werden in de vroegere periode, beschouw alsjeblieft de mensen niet dom. Ja? Je moet je alleen maar afvragen, waarom denken ze zo? Ja? Je moet niet zeggen van, oh, ze zijn domme mensen, ze begrijpen het niet, we hebben meer technologie nu. Mensen, ze hebben meer technologie dan ons nu. Ja? Wij zijn aan het bedelen aan deze wezens voor technologie. Die hele AI, denk je dat het een mens de AI heeft gemaakt? Als je dat denkt, dan ben je een domme koe. Mensen kunnen niet eens normaal. Ik ben programmeur. Ik ken programmeurs. En als ik zie hoe ze programmeren, dan zeg ik van, zelfs in je programmering ben je dom. Daarom heb je die dingen zoveel bugs. En het werkt voor geen meter. Omdat wij kinderen zijn die met pistolen spelen. Dat is het eigenlijk. Hartstikke gevaarlijk gewoon voor de mensheid. Dus als je iets vindt in het oudheid, ga niet denken van, oh, ze zijn dom, Glenn, en we zijn slim. Laat me vertellen, we zijn dommer. Ik weet niet hoe ik het moet stressen gewoon, want volgens mij mensen begrijpen het gewoon niet. De kalender was 360 dagen en that makes a lot of more fucking sense dan die 365 en een kwart dag. En dan moet je dan elke fucking 4 jaar een dag erbij tellen, omdat je een soort van een schrikkeljaar hebt. En al die andere onzin die ze daarna hebben gedaan met die fucking kalender. Een maand is 28 dagen. En in een jaar zitten 13 maanden. En als je het bij elkaar optelt, kom je op 360 dagen. Dat was logischer, want het was zo. Dat is wat ik probeer mensen uit te leggen. Het was altijd zo. En er was een kosmisch event. Heeft plaatsgevonden. Waarbij Mars, het planeet Mars, heel dicht bij aarde is gekomen. En blijkbaar heeft dat de aarde, zeg maar, omgekenteld. Een aantal graden. Ja, en dat heeft verschillende, zeg maar, instabiliteit op de aarde veroorzaakt. Er zijn een aantal dingen daarbuiten die je kan lezen erover. Maar blijkbaar, dat was in die periode waar ze nu zeggen dat de zon een dag en langer ging zeg maar branden. Ja, de nacht, de dag, zeg maar, zogenaamd heeft Joshua 1 dag extra gekregen van God. Ja, en sindsdien is de aarde helemaal is die een eitje geworden rondom de zon. Ja, en alle gevolgen van die. Daarom is Nederland zo fucking koud. Maar dat is dan Joshua. Dan krijg je dan, zeg maar, de periode van de rechts. Dus ze hebben het land binnengekomen. Ze hebben veroverd. Ja, en ze hebben het land verdeeld. Daarna komen we in de periode waar... Ik weet niet hoe ik het moet zeggen, man. Hoofdpijn. Ja, er waren rechters. Daarom heet het ook rechters. De boeken heten ook rechters. Ja, want het ging ook over de rechters die daar zaten. En die koningen speelden. Et cetera. Want ze begonnen zichzelf te organiseren, kan je zeggen.
Want de 12 stammen is nu zeg maar verspreid over het hele land. En dan nu moeten ze gaan organiseren en een land worden. Dus Israël vervalt natuurlijk in een staat van zonde. Dus niet luisteren naar Yahweh, hun God. En het continu, zeg maar, onderdrukking en redden, onderdrukking en redden van de naaste, je kan zeggen, nomaden, volken. Dus de naaste nomaden, de volken eromheen, die waren natuurlijk aan het vechten, want ja, je hebt hun spullen gepakt, kerel. En ook al wil je daar vestigen, als je wilt bijkomen wonen, prima toch? Maar je gaat toch niet dit weghalen en zeggen van ja, nu is het ons regels en je bent pas komen kijken, kerel. Maar in ieder geval, daar krijg je het verhaal van Deborah. Deborah die leidt natuurlijk de Israëlieten naar overwinning en verslaat Sisera. Uiteindelijk doodt Jael Sisera met een tentpin. En dan heb je natuurlijk het verhaal van Gideon. Gideon verslaat de Midianieten. Het wordt allemaal in de boeken van de rechters besproken. En met slechts 300 man. Ze hadden gewoon 300 soldaten met zich mee. En hij heeft het gewoon gewonnen. En dan heb je dan zeg maar een verhaal daarin ook over Jefta. Die zijn dochter heeft een beetje te haastig geofferd aan God. Waarom moet God nou zeg maar offers krijgen van mensen? Dan krijg je natuurlijk het verhaal van Samson. Die krijgt dan bovennatuurlijke krachten om tegen de Filistijnen te vechten. De Filistijnen zijn nog steeds daar hoor. Maar Samson was daar. En ik ga je vertellen ook, het heeft niks te... Die dingen die zijn niet eens gebeurd. Het enige wat gebeurd is, ze hebben die land gestolen. Dat is wel gebeurd. En Israël blijft terugvallen in, zeg maar, kan je zeggen, afgodendienst. En ondanks, zeg maar, goddelijke redding. Dus hun God blijft hun redden. En ondanks dat bleven ze nog steeds vallen in al deze dingen die ze doen, zeg maar, doen. Ja? Dus eigenlijk de samenvatting van het boek van Rechter is... en de periode van de rechter is 450 jaar. Hè? Dus hou je rekening daarmee. Dus dit zijn gewoon 450 jaar waarin je kan zeggen... Israël deed gewoon wat de fuck die wil. Ja? En soms denk ik dat het nog steeds zo is. Met een terugkerend patroon kan je zeggen. Dus met zonde, lijden, dan gaan ze berouw en dan gaan ze verlossen worden weer. En dan gaan ze weer zonde, lijden, berouw, worden we weer verlossen. Dus zo'n cyclus, 450 jaar lang. Ja? En dan heb je dan zeg maar, wat ik eigenlijk wou meer gaan focussen, later gaan we het ook doen, is het verhaal van Samson en Dalila. Dalila was eigenlijk een Filistijn. Ja? En Samson, hij was de 3 voorlaatste rechter. Want zo zie je zo direct ook. Hierna, na de rechters, dan eindigt de periode van de rechters op een gegeven moment. En dan komt de periode van de koninkrijk. Dus maar goed, de Samson, die is de 3 voorlaatste rechter. En die heeft dan natuurlijk bovennatuurlijke krachten. En versloeg de Filistijnen herhaaldelijk. Maar de Filistijnen zagen dat. En ze stuurden Dalila want ze zagen dat Samson Dalila leuk vond. Ja? Dus ze stuurden Dalila naar Samson toe. Om hem te verleiden. En om de geheim van zijn kracht te onthullen aan Dalila. Nou, dat heeft Dalila natuurlijk een paar keer geprobeerd. Uiteindelijk gelukt. En Samson zijn haren geknipt. En dan, toen hebben ze hem, omdat hij geen kracht meer had, hebben ze Samson gevangen genomen. En bij een van die perioden dat hij dan gevangen was hij in de tempel. Dat is de tempel van Dagon, dus een Filistijnse tempel. Toen de tijd. En hij bad aan God, zodat hij weer die kracht zou krijgen. En hij kreeg zijn haren terug of whatever. Dus het verhaal ging dat hij dan weer zijn kracht terugkreeg. En hij ging zeg maar de hele tempel kapot maken. En hij maakte meer Filistijnen dood dan elke periode in zijn strijd tegen de Filistijnen. Dus alleen maar die periode, die oorlog, kan je zeggen, het is niet eens een oorlog, het is gewoon een soort van strijd.
heeft hij meer vermoord dan al daarvoor vermoorde mensen. Het is alleen maar bloedbad, mensen. I'm sorry. Maar het is niet geëindigd. Het eindigt niet daar. Ho. Het boek eindigt met een gruwelijke verhaal over een leviet die zijn vrouw, die eigenlijk zijn bijvrouw, niet zijn vrouw, zijn bijvrouw, in 12 stukjes hakte. Ja? Dus armen eraf, kop eraf, ja? Romp eraf, benen eraf. Ja? Zoals je begrijpt wat ik bedoel. Hakken. Dat is een hele rare verhaal aan het einde van het boek van je fucking Joshua. Gewoon in elkaar hakken en dan verspreiden in die 12 stammen. Welke reden dan ook, weet ik niet. Maar in ieder geval, laat me eventjes mijn neus snuiten, mensen, want ja, moet ook gebeuren, hè. Hij hakte ze gewoon zo. In Rechters hoofdstuk 16 volgens mij krijg je dat verhaal te lezen. Oké? En dan stuurde hij er vervolgens een... Sorry, Rechter hoofdstuk 16 is het verhaal van Simpson. Ja? En toen krijg je een hele mooie... Dan komen we naar het volgende boek. Dat is Ruth. Ruth is een heel mooi verhaal. Het is een kort boekje. Volgens mij is het 4 hoofdstukken. Dus het is heel snel doorheen. Dus het boek praat over Naomi. Het boek gaat over eigenlijk de verlossing. Ja? Want niet vergeten, we komen uit een periode van de rechters. In de Ruth praten we nog steeds over de rechtersperiode, kan je zeggen. Maar een beetje kan je zeggen in het einde, kan je zeggen. Dus dan heb je dan, zeg maar, het boek van Ruth. Waar dan praten ze over eigenlijk 3 mensen. Je hebt Naomi, je hebt Ruth zelf. En dan heb je dan, zeg maar, Orpa. Naomi had 2 zonen. En die Ruth en Oprah, die waren getrouwd met die 2 zonen. En, maar goed, die 2 zonen die zijn overleden. En de man van Ruth is overleden. De man van Oprah is overleden. Dit zijn de zonen van Naomi. En Naomi, haar man, is ook overleden. Dus Naomi heeft besloten dan te vertrekken naar Bethlehem. En ze zijn, zeg maar, waar ze waren, hebben ze besloten om naar Bethlehem te gaan. En heeft dan gevraagd aan Ruth en naar Orpa, ja. Heeft hij gevraagd om te blijven, want ze zijn nog jong, ze kunnen nog een man krijgen, bla bla bla. In ieder geval, het is een klein boekje. En uiteindelijk gaan ze bij Bethlehem en Ruth had een familielid. En die familielid was Boaz. Dat betekent in hem is kracht. En het is een hele frappante, het is een aparte verhaal, omdat Boaz is ook een van de pilaren van de tempel. Want een van die pilaren heet Jachin en die andere pilaar heet Boaz. Dus Jachin en Boaz. Dus voordat je de tempel van Salomo binnenkomt, krijg je 2 zuilen die niks dragen. Gewoon 2 zuilen. En die vertegenwoordigen Jachin. Dat is dan de twee zuilen van de kabbalistische boom des levens. Ja? En jij loopt tussendoor. Dus als je de tempel ziet, dan heb je die 2 pilaren aan de deur. En je loopt tussendoor, dat is de middelpad. Op de kabbalistische boom. Ja? Dus dat betekent dat je een middelpad moet lopen. Dat is wat ze zeggen. Dat is een pad direct naar God toe. Niet via al die soorten structuren en al die soorten religies. De rechterpad is de pad van religie. De linkerpad is de pad van politiek. Ja? In Ruth wordt niet over God gesproken, maar over de wetten. Ja, maar Ruth is eigenlijk, Ruth is een boek ja, als je het goed begrijpt, dan is het een boek over verlossing. Want er is Anna, je hebt wel een deels gelijk, want het gaat wel over de wetten van de Joden. De wetten die dan, zeg maar, besproken werd in Deuteronomium en in de Leviticus. Die waren de wetten dat als jij getrouwd bent met een man
En als die man doodgaat, dan verlies je je erfenis. Normaal gesproken erven als je, laat het even zo zeggen, als er geen familieleden zijn die jou tot vrouw wil nemen, ja, dan verlies je je erfenis. Dus als jij getrouwd bent met een man die heel veel geld zou hebben, en die man is komen te overlijden, als er geen familielid zijn die jou als vrouw wil nemen, dan ben je al het geld van die man kwijt. Dus je hebt niks. Dan word je gewoon op de straat gelegd. En vandaar al die wetten volgens mij tegenwoordig ook. Maar het was, maar Boaz was een familielid van Ruth. En die treedt op als man van Ruth. Zodat Ruth zijn erfenis kan claimen. En dat verhaal wordt gezien ook als, ze noemen dat ook Goel. Dus de Goel of Ruth. Dat is een verlosser, een losser. Dan wordt Ruth Ruth is trouwens de overgrootmoeder. Het verhaal van Ruth is belangrijk, want die is dan de overgrootmoeder van David. Waar wij het over hadden over het verbond van David. Dit is dan hoe het allemaal in elkaar zit nu. De verhaal wordt dan één verhaal nu. Ja. Dus Ruth is een liefdesverhaal eigenlijk, dat de wet van verlossing illustreert eigenlijk. Ja, het is gewoon een liefdesverhaal. Ja. Dus, want je moet niet vergeten, Naomi en Ruth en Orpa, die waren in Moab, waar Mozes is begraven. Daar was er hongersnood en die mannen die gingen dood. Toen hebben ze besloten om vanuit Moab naar Bethlehem te gaan. En daar kwam ook Ruth zijn gezegde, waar je gaat Naomi, ga ik, jij bent mijn familie, jouw God is mijn God, jouw huis is mijn huis, etc. Ja? Dus heel veel christenen, ik benoem dit omdat dit, als je dat hoort in de kerk, dan praten ze over Boaz als zijnde de verlosser, de Christusfiguur. Ja? En dan praten ze over Ruth als de kerk. De kerk wordt gezien als een vrouw. En Naomi dan wordt dan gezien als Israël. Maar als we dit bekijken in zijn echte perspectief, ja, want daar gaat het om. Boaz is de zoon gewoon. Dus de zoon-archetype. De Ruth is dan de dochter-archetype. En Naomi is de moeder-archetype. Ja. Dus door Ruth werd Naomi ook, kan je zeggen, gered. Ja. Dus, want de erfenissen van haar man, Naomi heeft ook zijn man kwijtgeraakt. Dus Naomi heeft niemand om die te claimen. De erfenis gaat naar die zonen toe. Die zonen zijn er ook niet. Ruth is de enige die het kan erven nu via Boaz. Dus Boaz heeft het nu voor elkaar gekregen dat Ruth het kan erven. Dus Ruth kan nu samen met Naomi nu, omdat ze dan ook een soort pact hebben gedaan. We zijn samen. En dit is ook een van de teksten van waar jij gaat, ga ik. Jouw volk is mijn volk. Jouw God is mijn volk. Dit is de tekst waar de christenen ook zeggen van, daarom zijn we voor Israël. Ja? Begrijp je dat nu? Dit is het. Dit is bullshit. Nu weet je waar die dingen vandaan komen. Ja, niks te maken met... Anyway. Dit verhaal van Ruth trouwens, vorige week heb ik gesproken over Sefirat HaOmer. Sefirat HaOmer, zeg maar de Omer-telling. Dat is dan 7 keer 7, 7 weken van 7 dagen. Dat is 49 dagen. Na Pesach, na Pasen, krijg je Pinksteren. Ja? Wat de Joden noemen de Shavuot. En op Shavuot wordt de verhaal van Ruth gesproken, waar dan de offering wordt gebracht van 2 broodjes en de eerste oogst. Ja, dan weet je dat. Na het verhaal van Ruth trouwens is het verhaal van de rechters is afgelopen. Dus dat betekent dat de rechterperiode is voorbij. Dan komen we in de periode van koningschap. Dan ga ik heel snel er doorheen. Dan krijg je dan over Samuel. De Samuel 1 en Samuel 2 praat over Samuel is de laatste koning. De laatste rechter van Israël.
Daarna krijg je koning. Koning David en koning Saul. Saul eerst, dan krijg je David. Of, dan krijg je David, dan krijg je Salomo. Dus dan Samuel wordt als laatste profeet gezalfd. Niet vergeten, vorige week heb ik over gehad over de Egyptenaren waren, die deden deze praktijken. Die zalven, als je in ambt komt, word je gezalfd. Ja? Er waren 7 zalfjes, die heb ik vorige week ook daarover gehad. Ja, dus de 7 zalfjes worden de Sechheb, de Heknu, de Sefet, de Nehum, de Taut, de Hetet Net Yes, de Hetet Net Tenu. Vorige week, en gezamenlijk waren ze Hermet genoemd, de olie, de 7 oliën. Ja? Dus David, Saul die heeft dan David gezalfd. En David heeft uiteindelijk eigenlijk heeft Samuel eerst Saul gezalfd. En Saul heeft gefaald als koning. En waardoor hij dan David ging zalven. En dan David wordt vervolgd door Saul, want Saul wil natuurlijk koning blijven. Even heel snel door het verhaal heen. En dus Saul die jaagt aan David. Maar David die heeft Goliath, die was natuurlijk voor de Filistijnen, die heeft Goliath verslagen. En want Saul heeft gezegd, als er een Israëliet is die Goliath kan verslaan, dan kan hij met mijn dochter trouwen en in mijn familie komen. En dus Saul heeft als het ware zijn dochter verkocht aan de eerstvolgende persoon die zeg maar Goliath kon verslaan. Heeft David gedaan, dus David kwam toch in het koninklijk huis op die manier. Maar uiteindelijk wordt David koning over Juda. En Absalom, zeg maar de zoon van David, die ging in rebellie en die werd dan uiteindelijk vermoord. En David sterft en Salomo neemt over. Dus dat is dan Samuel 1 en Samuel 2. Daar ga ik volgende week beter erover hebben. Maar vandaag gaan we heel snel eroverheen hier. We zijn bijna klaar, mensen. Ja. Dan hebben we over de Joshua als archetype held. Want daar heb ik het over gehad. Ja. De slag bij Jericho, waar we het hebben gehad. Want ze kwamen de Jordaan over. Dus ze waren 40 jaar in de woestijn. Op een gegeven moment komen ze in Kanaan binnen. Het land van melk en honing. Komen ze dan, zeg maar. En dan komen ze de Jordaan. Gingen ze vechten daar. Dan kwamen ze naar Jericho. En dan gingen ze dan, zeg maar, de shofar blazen. Dat is dan een hele duidelijke demonstratie van vibratie. De kracht van vibratie. Maar het beloofde land, uiteindelijk heeft het te maken met het innerlijke alchemie. Niet een echte land die geroofd werd. Het heeft te maken met een innerlijke alchemie. Je moet begrijpen dat, en als je dit begrijpt, dan is de Bijbel heel duidelijk voor je. Dat deze verhalen, die waren gegeven mond tot mond. In de vorm van verhalen. Zodat je dan, zeg maar, het concepten van transformatie kan begrijpen. Ja? Dus, maar deze verovering trouwens, die is ook parallel met de Israëlieten, die de Egyptenaren gingen veroveren. Het is dan de Hyksos. Het is de Hyksos-theorie. Ja? Ga gewoon naar kijken, want ze hebben archeologisch, en dat is hem juist, hier hebben ze archeologisch bewijs van, maar de andere verhalen die in de Bijbel zitten over de aartsvaders met Abraham en dat soort dingen, konden ze nog steeds niet, 2000 jaar later, nog steeds niet eens niks gevonden. Ja, en alles wat ze hebben gevonden is allemaal zwakjes. Jozua, en tenminste zeg ik Hyksos theorie, tenminste zeg ik dat, want ik beweer niet dat dat de waarheid is, maar tenminste hoor je een ander verhaal ten opzichte van wat je altijd hebt gehoord in de Bijbel. Ja. Joshua is gewoon de zon. Joshua is de zon. Ja. Dat is het. Daarom is de zon 1 dag stilgebleven. Want het is de zon. Het is Horus zelf. Ja. Dat is dan geassocieerd met Mars. Wat ik zei, die heel dicht bij de aarde is gekomen. En Jupiter hier in dit geval ook. Ja. En dan heb je natuurlijk de ark van het verbond als spirituele krachtbron. Ze hebben zelf gezegd dat de ark van verbond is een soort van batterij of zo. En die hebben ze dan
Egyptenaren hadden heel veel arken. Het is niet eens één, heel veel arken. Daarom konden de mensen niet zomaar bij de ark komen, want ze gaan dood want ze krijgen gewoon een elektrische shock. Dan krijgen we de shoftim, dat zijn de rechters. Niet vergeten, in de tijden van 450 jaar, zonde, berouw, verlossing, herstarten weer. Ja? Dus dan het patroon van zonde, onderdrukking, verlossing, die komt allemaal naar voren hier. De rechters die waren dan zeg maar de rol van de militair en dat soort dingen. Deborah als vrouwelijke profeet. Simpson als zonneheld weer, Simpson. Ja. Maar als je Simpson, ga mij niet vertellen dat het verhaal van Hercules en het verhaal van Shamash van de geen parallellen hebben met het verhaal van Simpson. Ja. En Dalila is hier dan zeg maar de verleidster. Is een verleidster. Simpson, Dalila, de kracht en verleiding. Simpson is de avatar. Eigenlijk, het verhaal van Simpson en Dalila is hetzelfde als de tarotkaart nummer 8. De krachtkaart. Waar je ziet dan dat de archetype, de dochter, de kracht, deze buitengewone kracht dat wij kunnen bereiken, temt. Hij temt het kracht. Ja? En het kan natuurlijk een hele duistere kant nemen. Maar dit is het. Dit is het verhaal. Het verhaal het is verteld in de Bijbel op deze manier. Ja? Het is hetzelfde als de tarotkaart nummer 8. De krachtkaart. Dan zie je daar Simpson als de leeuw. Ja? Op die kaart van tarot zie je letterlijk ook een leeuw. Waar die vrouw die leeuw zeg maar vasthoudt. Ja? Dat is Dalila. Dalila is die dochter. Dalila is dan de schorpioen ook. Die schorpioen is ook heel erg verwijst terug aan de Christusfiguur in de Genesis 1. Dat heb ik niet gezegd, want toen zegt God van, toen heeft Adam en Eva uit de vrucht gegeten. Toen zegt God van, je zal de zaad van de womb van de vrouw zal je verbrijsteren. En de zaad van de vrouw zal de Satan verbrijsteren, dus de slang. En de slang zal, als een schorpioen eigenlijk, zijn hiel verbrijsteren. Dus dat is weer hetzelfde idee. Ja? Niet te veel verleid worden. Dat is eigenlijk de strijd tussen zon en schaduw. Continue strijd tussen zon en schaduw. Nu hebben we vooral van Ruth, is het laatste boek. Ja? De Ruth als een vreemdeling. Want trouwens, Ruth was een vreemdeling. Ja? En Ruth heeft besloten Naomi te volgen en in principe Israëliet te worden. Ja? Dit is het verhaal waarom christenen en de christelijke landen Israël ondersteunt. Maar nog steeds, waar krijgt Israël zijn wapens? Amerika is de grootste ondersteuner van Israël. In wapen en al die dingen. Ja? Dus dit is de reden waarom ze hebben dan zeg maar een soort van verbond gemaakt met het land. En we kunnen wel Amerika de schuld geven, maar in 1948 heeft na de Tweede Wereldoorlog hebben de Verenigde Naties, natuurlijk onder leiding van Amerika, maar er waren ook de Europese landen. Europese landen konden ook nee zeggen. Onder leiding volgens mij ook van de Britten. Ja, die hebben dan zeg maar de bewindvoering zeg maar overgedragen aan Israël. Want volgens mij hebben de Britten het land onder voorlopige bewindvoering. En die hebben het overgedragen aan de Israëlieten. Dus hetzelfde verhaal met Curaçao. De Britten hadden, maar dat is wel een tijdje daarvoor. Daar hadden ze ook een tijdje onder bewindvoering en hebben het overgedragen uiteindelijk. Ja. Goed. En dat is 1 Samuel. Dit is de tijd van de koningen. Het begint nu, gaan we volgende week erover hebben, mensen. Maar we gaan een beetje meer praten over de esoterische kant ook van koningschap. Ik ga vandaag een klein beetje erover hebben, maar je hebt net Shmuel Alef en Shmuel Bet. Dat is een Samuel 1 en Samuel 2. Hier praat je natuurlijk over Saul en David als koning. En ze worden gezalfd als koning, et cetera, et cetera. Maar wat ik wil zeggen is namelijk dit. In dit verhaal, en ik heb niet voor niks deze foto gekozen, want dit heeft te maken met niet de koning, een buitenkoning. Dit heeft te maken met een innerlijke koning.
Dit heeft te maken met wat ze noemen in het Grieks de hieros gamos. De hieros gamos is het goddelijke huwelijk. Het huwelijk van de mensheid met goddelijkheid. Want op het moment dat jij wijsheid van boven krijgt en je besluit om volgens die wijsheid te handelen, om door de wil van de creatie te handelen, want we hebben een vrije wil, we kunnen ook er tegenin gaan, doen we nu al. Ja? Als je dat besluit, noemen ze dan de heilige unie. Als ik het mag zo vertalen, de heilige unie. De heilige bijeenkomst. Ja? Dus de David-figuur is een soort van archetype weer. Ja? En de Davidster, daarom heet het ook de Davidster. Het is niet voor niks dat het de Davidster is, want het is de hemel, de ster naar boven is de hemel, is de mannelijke, en de ster naar beneden is de vrouwelijke. Dus de driehoek naar beneden is een vagina. En de driehoek naar boven is een phallus. Ja? Het is de man en de vrouw die bij elkaar komen en je wordt dan één. Dat noemen ze dan de heilige eenheid. Op het moment dat daarom moet je moet één worden met de hemel en aarde, maar ook één worden in je gedachten. Links en rechts moeten bij elkaar komen. De neocortex, de neo van Neo, van de Matrix. De neo moet bij elkaar. Dat is dan, de neocortex is de nieuwe. Neo betekent nieuw. Is de nieuwe cortex. Dat is de mensenbrein. Op het moment toen ze onze DNA hebben aangepast, wat ze hebben gedaan, is ons voorzien van een extra brein, kan je zeggen. Die kan redeneren. We kunnen dan nu natuurwetten begrijpen, waardoor we dan zeg maar nu onderhevig worden onder wat de Egyptenaren noemen Ma'at. Ma'at is de kosmische orde. Ja? Daarom wordt, als je dood bent, dan wordt je dan je hart gewogen tegen Ma'at. Want ze beschouwen, en wat ik zo net zeg, ze, is de universum, ons potentieel, ik zeg potentieel, want ik merk niks van, zijn we bewuste mensen. En bewuste mensen kunnen bewust een situatie bekijken en volgens natuurwetten handelen. En de juiste handeling nemen die de kosmische orde in stand houdt. Ja, dat heet ik heb daar zeg maar een Egyptische hieroglyf daar gezet. Dat is wat ze dan noemen in Egypte de Shema Jesher. De Shema Jesher is de heilige eenheid. Het bij elkaar komen van de man en de vrouw bij elkaar. De heilige unie van het goddelijke en het menselijke. En dat is ook wat ze noemen in het Oost yoga. Ja? Dus dan weet je, dan begrijp je dat. En in mijn boek noem ik dat de magistraat. Magistraten. Ja? Nou, archeologische bewijs, de laatste sheet, mensen. Ontbreekt niks. Geen spoor van Joshua, geen spoor van Simpson en geen spoor van Samuel. En net als ik zei, het zijn gewoon verhalen. Die krijg je ook in Gilgamesh. Simpson en Hercules, Griekse verhalen. Hercules, Griekse verhalen. David en... Je moet het begrijpen, de Israëlieten, die waren stammen die in die buurt woonden. Het is geen wonder dat ze dan die verhalen hebben gehoord. En ze hebben hun eigen versie van gemaakt, mensen. Dat is het allemaal. Goed, mensen, ik hoop dat jullie hebben genoten van vandaag weer. Heel veel gehad erover. Het is niet vergeten, het is allemaal stelen. Stelen is immoreel, niet volgens Ma'at. Dus we moeten nu onze beheerste brein beginnen te gebruiken nu in plaats van klakkeloos lopen rond zeg maar wat de regering ons vertelt, wat de religie ons vertelt, wat de pastor ons vertelt. De pastor begrijpt geen moer. De pastor zelf is een lul. Ja, wat Yahweh heeft ons verteld, fuck Yahweh, het is gewoon een fucking alien. Ja, ik zeg gewoon fuck, want het heeft te maken met mijn vrijheid. En hun begrijpen wel, natuurwetten overschrijden, problemen. Daarom gaan ze jou beïnvloeden, zodat jij het verkeerd doet, zodat jij een slaaf blijft, zodat jij de slaaf van hun blijft. Dus het balletje zit nu bij jou, zou ik zeggen. Dankjewel iedereen voor jullie aandacht en tijd.
Ik was een klein beetje vurig vandaag, maar je begrijpt wel, het gaat om stelen. En eigenlijk stelen is de grootste verbod. Dat is de ene wet. Als wij praten over wetten, de universum vraagt ons één wet te respecteren. En zolang ik adem haal, zal ik deze blijven herhalen. Als de hamer van Thor, blijf ik hem halen. Thor natuurlijk is ook een mythologie, hè. Dat mensen niet zeggen van, oh, Glenn zijn religie is niet Thorisch. Nee, het is een mythologie en het hamer representeert Ma'at. Maar het is de Noordse variant daarvan. Ja, en het heeft te maken met een hamer kan je iemand zijn foutieve gedachten, geloofssystemen breken. En met diezelfde hamer kan je een huisje bouwen. Dus dan kan je iets beters bouwen. Dus daarom zeg ik, gebruik ik de hamer. Dan weten jullie dat ook nog eens een keertje. Ja? Dus ik wil dat jullie dit soort dingen goed begrijpen. Hopelijk was ik duidelijk vandaag. En zoals ik altijd zeg, Anukem Netef Sesh. Mwen Ma'at. Mensen, tot de volgende week waar we verder gaan met de boeken van de Bijbel. Tot dan.